Hallo jongens en meisjes van Rocky, welkom in een nieuwe video. Vandaag gaan we een zelfgemaakt spelletje uitproberen. Het zelfgemaakte spelletje is van Gianni. Gianni moet voor zijn examens een spelletje maken. En ik dacht, laten we daar eens een video van maken. Ik heb het spelletje zelf nog niet gespeeld. En we zullen wel zien, ik heb natuurlijk ook examens, maar dat wil niet zeggen dat we het niet even mogen pauzeren. En ik weet, ik zie er niet uit, maar dat hoeft ook niet voor het spelletje. Oké, jongens en meisjes, zoals jullie hier zien, zie je de game Air Support van Gianni. Your goal is to defeat the evil boss as fast as possible without dying, otherwise Earth will be blown to pieces. You have 40 seconds. Je kan weer als D gebruiken of de pijltjes zoals ik zal gebruiken, want ik heb dan 13 tussenbord zoals iedereen in België. En een spatie kan je mee shooten. Press enter to start. Oké, dat is niet zo makkelijk zoals het lijkt. Ik neem als veel. Ik verlies al. Wow, ik ging net zijn, ik verlies al veel geld. Het beet op de start. Oké, dat was al bijna op de helft. Ik weet dat als hij op de helft zit, dat hij begint te trekken. Oh, het is echt moeilijk. Shit, waarom? Er is totaal niet de game die ik kan. Oké, ik laat me gewoon dood. Grapje. Shit, dat was wel dichter dan ooit te worden. Oh my god, what am I doing? Why do I always freeze? Ik had ooit nog held aan. Yes, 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 oh my god, ik heb het eindelijk uitgespeeld. You did it, you saved Earth in 30 seconds. Ik had nog 10 seconden over. Holy shit, jongens, holy shit. Holy shit, deze game ziet er makkelijk uit, maar dat is alles behalve, maar het is wel een nice game. Shoutout naar Gianni, echt nice. Nice, jongens. Ik ga het hier wel bij laden bij deze video, maar in ieder geval, ik hoop dat jullie ervan genoten hebben. Ga ook even naar Gianni's kanaal, naar Question Marks. Want echt dikke shout-out naar Gianni voor deze game te maken. En ja, dan zie ik je graag een volgende keer terug bij een nieuwe video. Misschien heeft Gianni dan intussen al een nieuwe game gemaakt. Nee, dat
Of misschien past hij deze game ergens aan, weet het niet. Ik hoop in ieder geval, Gianni, dat je goede punten hebt voor je examens met deze game. Want hij is echt nice gemaakt. Het gaat allemaal smooth. En dan zie ik je graag de volgende keer terug.